Laat me het maar op een ongelukje al. Een ongelukje? Wij deden dingen, Antillianen, ritme en zo. En ja, één keer, toen werd er op mij geschoten. Oh, echt waar? Is van het schieten? Ja. Hi, hi. Hey. Mag je gefilmd worden? We komen schoonmaken. Ja? Help jij nou altijd mee? Ja, ik help altijd mee. Oh, lekker man, dan zijn we met vier man. Dit is Gerrit-Jan, maar iedereen noemt hem GJ. Ze zijn trots op hem, want hij houdt sinds kort zelf zijn kamer bij. En dat doet hij goed ook. Dan vertelt GJ me dat hij een goed voornemen heeft dit jaar. Hij is alcoholverslaafd, maar wil vanaf nu alleen nog om de dag gaan drinken. Wie heeft dat bedacht? Maar daar moet je me even bij helpen, want ik weet dat er eerder, op... eerder dronk ik elke dag. Ja? En ik dacht, nou, het nieuwe jaar begint, laten we een keertje even een onderzoek. Pas dit jaar? Wat is nu... Dit jaar pas, ja. Eerst dronk ik de rest op de dag. Maar ben je dit jaar begonnen met om de dag drinken? Ja. Dat hou je al vijf dagen vol. En hoe gaat het dan met je de dag dat je niet drinkt? Goed. Maar wil je uiteindelijk ergens naartoe werken dan? Ai, daar ga ik weer met mijn lange termijn doelstellingen. Terwijl het toch om de kleine stapjes ging. En zou het nou nog, ja ik zeg maar wat hè. Zou het nou ook leuk zijn als je op een gegeven moment steeds minder gaat drinken? Zou dat nog een optie? Ja, dat was ook wel een keer de bedoeling, maar... De wil is er, maar makkelijk zal het niet zijn, vermoed ik. We zullen het de komende weken gaan zien. Fijn dat je huis schoon is. Ja, en we gaan elkaar nog wel zien. Ik moet naar het volgende huisje toe. Goedemorgen. Bernard? Ja? Je ligt gewoon in je bed terwijl er hier schoongemaakt wordt? Ja. Zo, ik wou dat ik dat thuis kon regelen. Nee, ik ga de bed even regelen. Dit is Bernard. Ik had al veel over hem gehoord. Deze vrolijke, eigen gereide handelaar is lastig te pakken te krijgen. Ik had beloofd hem op een visje te trakteren als ik hem mag spreken. En daar had hij wel oren naar. Ja, dan gaat er gelijk weer uit, hè? Maar je steekt niet een handje uit. Wie? Jij? Ja, ik doe altijd afwassen. Dat doe je zelf? Ja, dat doe ik. Maar de rest wordt gedaan? Ja. Ja, en goed ook, zie ik. Ja, het wordt hard gewerkt. Goed, man. Ja. Gaan we nog op pad vandaag? Ja, is goed. Want jij zou met mij een visje gaan eten? Ja. Ik zou met je meegaan? Ja. Dat was één voorwaarde, geloof ik, hè? Ja. Had jij bedacht? Ja, ik ben handelaar, hè? Ja, dat is goed. Nou, weet je... Daar komen we wel uit. Ja, Oké, man. Bernard, gebruik je rollator? Ja. Maar is dat als een beetje om de spieren nog een beetje intact te houden? Ja. Ja, want even voor mijn begrip, wat heb je nou ook alweer aan je been? Ja, laat me het maar op een ongelukje al. Een ongelukje? Ja. Dan krijg ik weer zo'n blik. Dan denk ik, wat bedoel je nou toch met een ongelukje? Ja, ik was vroeger niet zo'n lievertje. Ja? Wij deden dingen, Antillianenrippen en zo. Ja? En Antillianenrippen en zo. Ja. U weet wel, ja. Oud-Hollandse bezigheid. Ja. En ja, één keer, toen werd er op mij geschoten. Oh, echt waar? Is van het schieten? Ja. En die hebben ze je heup kapot geschoten? Ja. Wij hebben een deal. Ik zie je zo en wij gaan een visje eten en oké. Ik trakteer wel. Oké. Okay. Ik weet niet wat een visje kost trouwens hoor, maar zal niet veel zijn toch? 10 euro. Wat? Albert-Jan zit weer op zijn post als GJ terugkomt van de winkel. Die moet natuurlijk wel even worden gecheckt. 6 maal? Oké, kom je nog even rond? Controleer je dat ook nog? Ja, dat wordt gecontroleerd. GJ heeft bier gehaald. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maal. Ja, jij weet ook dat hij om de dag drinkt nu? Nou, meestal wel, maar nu. Nee, sinds dit jaar? Alleen deze week, Flabbo. Gaat je handen ga je zien, jongen. Oké. Nou, die worden weer opgeschreven in de map. En heeft hij er gisteren niet gehaald? Nee, gisteren heeft hij niks gehaald. Oh, het was pas één dag dat hij niet... Intussen ben ik nog in de Domus en ruik ik een lekker etensluchtje. En ik zie GJ zowaar in de keuken staan. Hallo dan. Hallo man. Man, het ruikt buiten al lekker. Hallo. Dag. Wat gebeurt hier? We zijn bezig met het opzetten van een dagbestedingsprogramma. Ja. En GJ die heb ik gevraagd, die wilde helpen met koken. Nou, ik ben zelf kok geweest dus. Je bent kok geweest? Ja. Oh man, maar kok ben je nooit geweest, ben je altijd kok? Ja, ik was altijd wel bezig met eten, ja. Maar het mooie is, hij zegt al van,
ik heb mijn bier nu niet nodig. Ja? Ik ben nu ergens mee bezig, hè? Ja. En ik zie hem genieten. Dat geldt voor mij ook weer natuurlijk. Ja, wat zeg je? Dat geldt voor mij ook weer heel... Ja, dat snap ik wel. Want je kunt wel niet drinken, maar dan moet je in plaats daarvan moet je wel iets anders om handen hebben. Ja, zeker. Ja. Ja. Hey, even een persoonlijke vraag. Laatst keer dat ik hier zag, toen zei je ik drink nog om de dag. Ja. Toen had je net een alcoholloze dag gehad, de dag ervoor. Ja. Lukt dat nog steeds? Redelijk. Om eerlijk te wezen, ik heb vandaag wel een biertje gehad. Ja. Maar was het nou eigenlijk... Nou, meer niet. Was het een drankloze dag vandaag? Ja, eigenlijk wel. Maar ik dacht van, dan ga ik gewoon morgen niet drinken. En dan, je schuift het en een beetje op. En dan drink ik ook niet meer. Het is een flexibel systeem, zeg maar. Tja, vooral niet de star allemaal. Het blijft toch een mooi figuur. En de soep van GJ, die gaat erin als zoete koek. Ja, die is wel... Open houden voor je, Bernard. Hè? Huh? Oh, laat maar, je hebt geen hulp nodig. Nee. Iemand die op het oog redelijk makkelijk in het leven staat is Bernard. Altijd in voor een geintje. Maar vroeger was hij geen lievertje. Hij vertelde me vorige keer al dat hij tijdens een roofoverval in zijn heup is geschoten en daardoor niet meer kan lopen. Ik ben eigenlijk wel heel benieuwd naar zijn verhaal. Mag wel trouwens iets harder hoor. Ik loop nou echt te kuien. Mag wel iets harder. Oh ja, nou... Een beetje tempo maken. Ik krijg koud. Ja. Ja. Gewoon tempo maken. Zo? Ja joh. Moet hij nog harder? Ja. Oké. Okay. Volgens mij, Bernard, heb je het op dit moment wel aardig een beetje op de rit allemaal. Ja, gelukkig wel, want dat zeg ik. Vroeger raak ik het niet op de rit, dan denk ik ook wat alles verboden was, zeg maar. Ik was 14 jaar en toen moest ik al een half jaar naar de gevangenis. Op je 14e? Ja. En daarna? Ja, daarna alleen maar vastgezeten en zo. Van alles om aan geld te komen. Door die harddrugs, door de cocaïne. En dan doe je alles om aan geld te komen. Dan steel je van alles. Als ik zo door had geleefd hoe ik heb geleefd, nou, dan was ik er misschien niet meer. Ja? Ja, joh, ik was best wel een zware crimineel. Heb je ergens spijt van? Als ik het over moest doen, zou ik het niet zo meer doen. Nee. Wat zou je anders doen? Ja, wat zou ik over doen en niet aan die harddrugs. Want daardoor is het eigenlijk zo'n beetje gekomen door de drugs. En heb je dan nu een leven waarvan je zegt, dit is wel prima zo? Ja, ja. Dit is beter, dat zeg ik. Nou verdien ik op een eerlijke manier mijn geld. En niet meer op een criminele manier, zeg maar. En terwijl we het door mij beloofde visje eten, vertelt Bernard me hoe hij tegenwoordig wel eerlijk aan zijn geld komt. Hij neemt me mee naar een winkelcentrum in de buurt. Ben daar. Hey, what's up? Kijk uit, hè? Ja, word beroemd en berucht. Hey, leer me even het vak. Schat je de mensen meteen in? Ja, ik weet precies aan wie ik moet vragen. Bernard verkoopt de straatkrant, maar schijnt daar zijn geheel eigen wijze voor te hebben. Ja, als er dadelijk eentje komt... Dag mevrouw. Hallo. Nog een straatkrant, mevrouw? Hey, fijne dag, hè? Ja. Zou je nog een leuk straatkrantje kunnen kopen? Of een kleine bijdrage misschien? Kleine bijdrage? Ja, ik weet precies, dat zeg ik. Ik weet precies wie ik moet aan. Ja? En deze meneer? Krantje nog. Krantje nog, meneer? Kleinigheidje mag ook. Kleinigheidje mag ook. Meneer, krantje nog? Hey. Kleine bijdrage mag ook. Nee? Nee. Ik zou er nu al moedeloos voor worden, weet je dat? Ja. Dag, mevrouw. Een straatkrant? Kleinigheidje mag ook. Kijk uit. Ook uit hoor, kuit. Nou, andere keer hoor. Ja? Ja? Maar ja, dan is hij er misschien niet meer. Nee. Het is nu zo koud. Wat kost zo'n krant eigenlijk? €2. Maar een kleine bijdrage mag ook. Ik wil hem voor één keer nemen. Ja, dat vind ik hartstikke leuk. Zal ik hem even vasthouden? U mag ook gewoon een bijdrage geven, is ook goed. Dag maar. Oh, dit is wel leuk. We hebben een actie vandaag. De straatkrant die wordt verkocht hier. Het is best wel koud, dus als u... Fijne dag. Nou moet ik een beetje lachen, wil hij niet vertellen in beeld. Hij heeft maar 2 kranten. Want hij zegt, de truc is altijd, hij zegt, ja, dat is mijn laatste krant. Ik wil alleen maar geld vangen, de krant geeft hij niet weg. Nu heeft hij even die 2 kranten weggegeven. Dus ik ben heel benieuwd wat hij met die ene laatste krant gaat doen. Hai, nog een krantje? Kleinigheidje. Kleinigheidje.
Ik heb liever een kleinigheidje, want dit is mijn laatste krantje. Want we zijn Ja, wees maar niet bang. Liever een kleinigheidje. Bert wil me... Hij wil maar één krant. Bert wil me helpen, maar door hem ben ik al heel veel krantjes kwijt. Ja. Maar hij is er nu nog maar één. Ja, het begin van de middag had ik er ook wel eens één. Zo, je doet het. Kleinigheidje mag ook, hoor. Kleinigheidje mag ook. Kleinigheidje. Terug in de Domus kom ik op de gang een oude bekende tegen. Hoe wil je de deur even openen? Deze deur. Je moet schoonmaakspullen hebben nu. Ja, dat moet ik wel, hè. GJ staat te trappelen om zijn kamer schoon te maken, omdat zijn vader voor het eerst op bezoek komt. Ik ben heel benieuwd naar dat verhaal, maar heb 2 weken geleden van begeleider Jelmer gehoord dat ik GJ niet te veel op de huid moet zitten. Ik twijfel en ga even langs bij Jelmer om te vragen hoe het er nu voor staat. Even een vraagje. Ja. We hebben het ook over GJ gehad. Ja. Hoe gaat het met hem nu? Volgens mij wel beter weer. Ja? Wel qua gebruik ook. Maar de zorg was ook dat hij mede door ons toedoen een beetje hyper werd, zou ik maar zeggen. Ja. Het gaat wel een stuk beter, ja. Maar ik denk dat er nu ook weer heel veel spanning bij hem zit, omdat hij vandaag dus een bezoek krijgt. Ja, ja. Ik denk dat dat ook nu van afgelopen week ook wel meespeelt. Dus, maar het gaat wel beter. Je ziet wel dat hij wat rustiger is en niet meer zo... Hij is niet meer om 7 uur 's ochtends hier op beneden, zeg maar. Dus de rust is een beetje weergekeerd. Ja, ja. Dus in dat opzicht kan ik zonder risico even naar hem toe. Even naar hem toe. Hey, hey. Ik heb je stofzuiger. Ik ben nu nog meteen. Dat moet ook gebeuren. Ja, nee. Hey, stofzuiger is er. Het ziet er netjes uit, zoals altijd bij je. Ja. Hey man, hoe is het? Goed. Ja? Ja. Je vader komt. Wat vertelde je nou net in de gang aan me? Die komen 3 uur samen met mijn beste kameraad. Ja, ja. Maar hoe vind je dat hij komt? Ja, leuk. Ja, ik heb er niks mee. Je hebt niks met... Ik heb niks echt met mijn vader te maken, normaal. Ik heb nog thuis geleefd, ja. En dat kwam omdat jij aan de drank en de drugs... De drugs zat. En toen laat... Maar zat je al heel vroeg aan de drank en de drugs? Ja, zo'n 14, 15, denk ik. Hoe ontstaat dat dan, man? Ja, dat heeft met andere factoren te maken. Misschien nog verkeerde vrienden. Ja, ik wilde daar niet eigenlijk op per ring, want dan gaat het mij weer doen. Dus. Maar je wilt daar nu met mij niet verder? Nee, dat heb ik allemaal niet op televisie kon gebied. Oké. Omdat het voor GJ belangrijk is dat de band met zijn vader verbetert, doe ik een stapje terug en filmen we hem verder niet. Van Jelmer hoor ik later dat er een pril begin is gemaakt in het herstel van de relatie met zijn vader. Leuk dat je hebt gekeken naar deze video. Wil je meer zien? Vergeet je dan niet te abonneren. En reageer. Vinden we altijd leuk als je dat doet.